Het stormachtige paasweer zorgde er op veel plaatsen voor dat evenementen niet doorgingen. In Bezel hadden ze daar geen last van. Daar werden de Drakendag georganiseerd. En bij zo'n dag een beetje stormachtig weer, ja, dat past er eigenlijk wel bij. De organisatie meldde dat er zo'n 2500 mensen op af waren gekomen. Het hoogtepunt van de dag was natuurlijk de onthulling van een kunstwerk. Sinds dit weekend staat er een meterslange drakenstert midden in het dorp. Wij schatten dat er ongeveer 2500 mensen hier zijn geweest. Dat zal waarschijnlijk iets hoger zijn geweest. Zeg het niet dat er een forse regenbui tussendoor is gevallen. Helaas, maar dat kunnen we niet registreren. Maar we zijn alles overziend zeer tevreden over het verloop van deze open dag. Hierbij open ik het kunstwerk. Plebs, applaus! Ja, vanmorgen de onthulling van twee bijzondere stukken. Het campagnebeeld en natuurlijk een prachtig kunstwerk. Wat kunt u daarover vertellen? Nou ja, het campagnebeeld, dat kunt u wellicht achter mij zien. Dat is het beeld waarmee we de komende maanden campagne gaan voeren, letterlijk en figuurlijk, om het draaksteken natuurlijk onder de aandacht te brengen. Maar we moeten niet onvermeld laten dat we nu al meer dan 4000 kaarten hebben verkocht. Dus daar worden we blij door verrast. Positieve ontwikkeling. En de drakenstaart, dat is eigenlijk het kunstwerk wat vanmorgen is onthuld in het kader van Bezel Drakendorp. Daar zijn we natuurlijk ook heel trots op. Dat is iets wat volgens mij nooit meer weggaat uit Bezel. En een centrale ontmoetingsplek moet worden in het dorp. En dat heeft voor alles natuurlijk ook weer te maken met het draaksteken. Fantastisch. Zo'n beetje dichterin op die draak staat, 20 meter lang, 3200 groene stenen als huidschubben. Ja, bijzonder, en dan een gemeenschap waar het woord samen bovenaan staat. Ja, precies. En het is inderdaad een project wat ook samen is besloten en waarin de mensen samen hebben opgetrokken. En eigenlijk een soort prijsvraag in het dorp uitgeschreven aan de hand van inzendingen van kunstenaars. En dit was met kop en schouder de belangrijkste, of de inzending met de meeste stemmen. Nou, en de kunstenares Leon van Deuzen heeft ons zeker niet teleurgesteld. Het is een prachtig opgewerkt kunststuk waar iedereen van Bezel trots op kan zijn. En nogmaals, wat ook een centrale ontmoetingsplek moet worden in het dorp. En met duisternis, en dat weten veel mensen nog niet, komt er ook nog eens een keer mooie verlichting aan de onderkant. Dus we zijn heel benieuwd hoe dat gaat uitzien. Bezel is trots op zijn nieuwe drakenstaart, maar Bezel is, en dat is nu vandaag weer even aangetipt, Bezel is zeker trots op haar draaksteken. En daar gaan we de komende maanden verder de puntjes op de i zetten. En in augustus hopen we weer duizenden mensen hier te mogen ontvangen. Het campagnebeeld achter mij, nou ja, dat geeft aan dat de campagne eigenlijk nu pas gaat beginnen. Maar we zijn verrast door het aantal kaarten. En als mensen een specifieke voorstelling willen hebben, is maar één advies, ben er snel bij. Het publiek kon zich pas maandag alvast opwarmen voor het draaksteken dat in augustus weer plaats gaat vinden in Bezel. In het programma Drakentijd ziet je deze week meer over de Drakendag in Bezel.